lekker vlot achter elkaar. Ik heb bijna geen tijd om de uitslag door te geven. Maar dat moet ook. Het gaat natuurlijk dat we hier reetje dat we snel achter elkaar door kunnen reken. En dan komt de stad van de Rauw 5 tegen deze Sven Arkema. De beste papier heeft. En Johan Vorden, op die tweede plaats. Nog gelijk een aanval op die tweede plaats. Van Martin Bleker. En ook in deze klasse hebben we weer een hele mooie strijd. Espen Arkema, die gaat in de fout. En dan kost ze de eerste plaats. En dan gaat weg op die plaats. Met de 5-98. Martin Bleker en Johan Vorden. Zo te zien, ja, en dat brengt hem naar de laatste plaats in deze derde maand. En dan zal proberen voor de omweg naar voren te knokken. Alvaar Boutje gaat hier voorbij, 505 aan de leiding, Johan Vorden en 598. Wat een leuk op die tweede plaats. En ook dit wordt een hele mooie strijd. Die pakt hier de meeste punten in deze maand. Is het Johan Vording, Martin Bleker, of zou nog iemand van de mannen die achter hem zitten? En dan komt hij erover weer, start 500 pas, Sebastian Knol, hij zit er ook weer goed bij. En dan hebben we daar een hele mooie reactie, Sebastian Knol. Maar ook daar gaat hij weer een beetje te ver naar buiten en er wordt gelijk weer gebruik gemaakt. De mannen weten welke lijnen ze moeten rijden, om toch weer iemand te passeren. Dit is een hele mooie strijd in deze klasse, in deze derde baan. Het was een hele mooie strijd tussen deze twee mannen. Wij volgen wij, Johan Vorden. We volgen 598. En ook 441. Naar voren te komen, Sven Arkema, om natuurlijk om nog zoveel mogelijk punten te pakken in deze maas. Maar de overwinning, die gaat naar stand nummer 505. Johan Vorden, die pakt hier de plaats. We worden 598 en 542. 598, Martin Bleker en 542, Erik Koen. Dat zijn de eerste drie.